Als wij het zo over het platteland hebben, dan heet het al heel gauw over krimp en leegrin. Maar dat het om Wapke Veenstra loopt, dan komt er gauw verordening. Zij docht als kunstenaar op haar eigen manier onderzoek naar Lietse dorpen. Net alleen nog in Friesland, ze gaat door de hele verhaal en komt tot hele oren conclusies. In korten komt er een boek van Ruud over Wels Riep. Een photographic portrait of a landscape. En daarin beschrijft ze volle meer de dynamiek en de levenskracht van Lietse dorpen. Welsriep, daar ben ik geboren, daar ben ik op school geweest, daar heb ik zong geleerd, daar heb ik lezen geleerd en daar ben het nog steeds mijn familie. In de ouderlijke plaats van Wapke zit op dit stuit een hieste melkerij. Nichtje Liesbeth is van doel het bedrijf in de toekomst oer te nemen en terug te zetten. En dat is voor Wapke een goed voorbeeld van hoe mensen de cultuur van een dorp en het land eromheen maaitje, behouden en bewerken. De interesse in dat thema had dus nou resulteren in een boek dat ze jaren met haar zus en filmdocent Pietje maken. Dus zo is het boek is geen antwoord op iets? Nee. Is er geen vraag? Nou, er is wel een vraag natuurlijk. Van, ja. En die vraag die blijft actueel. En dat is van hoe ziet de mens in omgeving? Hoe jouwt die vorm? Wat is het beeld van die omgeving? En ik van dat beeld van die omgeving, hoe verhaal je dat zien en hoe maak je dat telkens weer opnieuw? En dat beeld van die omgeving, dat maak je nooit alleen, dat maak je maar een heel dorp. Mijn visie op het dorp is ik heel erg vanuit die boerderij en vanuit dat boerenleven. Dus voor mij is eigenlijk het dorp gewoon het wat jij hebt bij die boerderij, met begin bij die boerderij. Dus ja, mijn antwoord is dan meer zo van, nou, hoe je dat gewoon schenken in de fotografie, in de beeldvorming. Hoe mensen gewoon een verhouding tot hun omgeving hebben. Dat het met bewerking te maken, dat het met bezit te maken, dat het met herhaling te maken, dat je ergens gewoon herhaaldingen doet, herhaald komen. Nou, en daar heb ik net een soort mening over, maar dat vind ik interessant. Dat vind ik, omdat dat ik elementen ben die ik in je kunst broeken. De foto's in het boek binnen maken toch verschillende dorpsbewoners en Wapke zelf. Zij maakt het loon en de mensen uit het dorp zichtbaar. Mensen die het alle jaar op haar eigen wijze cultuur aan het dorp toevoegen. Een van die bewoners is schrijver en dichter Beert Oosterhaven. Speciaal voor het boek schreef hij een riege gedichten over het dorp. Welsrieper polder. Vaden bin het maar. In een viever. Geen weerslag van redeboten op een Mississippi. Dit lietsbeweeg helpt geen kruin. Het zet geen zonnekerel onder dik. Weer spiegelen in sokwetter bloot mijn bestaan de lege delta. Is het boek een ode aan Welsriep? Ik denk dat dat zonder meer zeker is, ja. Het is een ode van zowel Pietje en Wapke Veenstra als van mijn persoon aan Welsriep. Ik geloof met alle kritische kanttekens die erin staan, is het boek vooral een boek van verwondering. Van Schurrers, hoe mooi dat hier eigenlijk is. En hoe goed de mensen daar met elkaar functioneren. Wapke die had het verleid gewoon om dit boek te maken, denk ik. Omdat ze al een heel kort dwaande wie met allerhande oren landschappelijke zaken. En toen hield het meer triggeren waar terug van ik kom zelfs uit een heel uniek landschap bij en uit een heel uniek dorp bij. Wat zou dat voor haar opsmieten?
Ik denk dat zij daar een soort van basisgevoel van heeft van wat is dat mooi dat ik dit nog eens heel goed onderzocht heb en dat zij daar zelfs in wezen een rijker mens van wordt. Dus een zoektocht naar de eigen identiteit. Zij ziet het naar de eigen identiteit van waar kom ik bij, maar zij heeft als kunstenaar ik de mogelijkheid om in verwondering te zien naar hoe het mensen doen in het landschap. En zij stelt haar heel waaromhoudend op. Zij laat mensen vertellen, zij laat mensen dingen mooi zien. Zij suggereren dingen en dan zegt zij wat eruit komt. Lisbeth, snapst je goed waarom die tante een boek over Wils Riep maatje wilt had? Ja, ik weet net. Ik snap het aan de ene kant wel. Want het is op zich wel een plakje waar een soort gebeurd is, zeg maar. En het is wel historisch, ja. Er zit wel echt wat geschiedenis in, dus... Is het leuk dat dat in kaart gebracht is? Ja, ik vind het wel leuk dat het een keer onder de aandacht gebracht wordt. Want het is wel, je zou er zelf eigenlijk nooit zoiets noemen. Want je zegt, nou het is normaal, zeg maar. Maar als het zijn in een boek deel wordt zet, dan denk ik, nou, het is wel wat. Het is een microstudie, maar het betekent net dat het alleen een goede Wils-Riep is. Dat is helemaal net zo. Het gaat gewoon over hoe een dorp en een agrarische gemeenschap functioneert en hoe ter de cultuur eigenlijk doorheen weeft zit. Nou, en dat is natuurlijk op elk plak correct oors, maar toch iets heel precies te beschrijven. Krijg je het op mijn oorplak gewoon dan ik helder. Je is gewoon nooit denken over oorplakken. Dat doe ik. Nou, ik hoop dat de mensen dat ik doe. Nou, Lisbeth zei al dat het bij haar al gebeurt hoe ze naar het eigen dorp zit. Dus dat is het begin. Maar het gaat net alleen nog maar over dit plak. Het gaat gewoon over dit plak is heel erg geanalyseerd om oorplakken ik zichtbaar te maken. Ik ben nu wel al hier hinders als die kant uit just, hè? Ja, dat is de manege die erachter. Ja. Een photographic portrait of a landscape is vanaf 24 mei te krijgen, want dan wordt het presenteren in het Fries Museum.